Piet, voor jou, dit cadeau. De clown op het veld. Ja. De enige levende voetballer, volgens mij, die al een straatnaam nu heeft. We gunnen je het van harte. We zijn blij dat je nog steeds stadje bent. Inderdaad, Ooster Parker. En ook GVV'er. Wat wil je nog meer? Kan niet meer. Wethouder Karin Dekker overhandigde vandaag het eerste straatnaambord van de nieuwe buurt De Velden aan oud-voetballer Piet Fransen. Op de plek van het voormalig Oosterparkstadion worden de straten vernoemd naar oud-voetbalhelden van zowel VV Oosterparkers, GVV en FC Groningen. De centrale laan in de buurt De Velden wordt vernoemd naar de bekende GVV-speler Piet Fransen. Dit is natuurlijk voor mij, omdat je dus nog in levende lijven bent, gewoon fantastisch om dit mee te maken. En waar denkt u dit aan te danken te hebben? Nou, ik denk stellig aan de goede dingen, zowel als mens als voetballer. En ja, ik denk dat dit het allerbelangrijkste was. En vindt u het niet een beetje vreemd dat er een straat naar u is vernoemd terwijl u nog leeft eigenlijk? Ja, natuurlijk is dat een unicum, maar ik ben er heel trots op. Ik ben er nog gelukkig. Dat is best bijzonder. Dat vond ik heel niet erg, want ik had Piet Fransen direct al op mijn lijstje staan. En ik wist dat item wel, dat eigenlijk heel moeilijk was. Maar er zijn in Blaricum dus ook straten vernoemd naar Mies Bouwman en Joost de Draaier. En waarom kan dat in Groningen dan niet? Namen uit een eerder voorstel, zoals Hoekvlag en Middenstip, zouden geen recht doen aan het verleden van het Oosterparkstadion. Het idee om straten naar oud-spelers te vernoemen is van de dichter Evert Meijer. Dus toen ik die namen tegenkwam van omhaal, hoekvlag en voorzet, toen sprak me dat helemaal niet aan. De voetbalgeschiedenis van die clubs komt daarin niet tot uiting. En ik vind, of je nou trainers hebt of bestuursleden, de spelers moeten dan altijd doen op het veld. Dus ik vond dat de spelersnamen moesten komen. Want de namen die nu uit de bus gekomen zijn, zoals Jan Groningen, Tjerk Ballenhuis en Piet Fransen, dat zijn jongens uit de buurt, geboren en getogen in de wijk. En mooier is er niet.